Wat beschouwt u als het grootste succes in uw politieke loopbaan? En daarnaast gelijk kunt u zeggen, zijn er ook dieptepunten geweest? Graag welke, of zelfs op momenten zijn de dieptepunten ook in uw politieke loopbaan geweest? 2 vragen. Inderdaad, ik heb er niet echt bij stilgestaan, maar er zijn perioden geweest, zeg de periode 63-67, toen wij gezamenlijk met de NPS de coalitie vormden. Ik zie gebeuren dat de heer Pengel mij aanprees tegenover Chandy Shaw, die in het parlement was. Maar het was natuurlijk het politiek gebeuren. Ik zie mij mijn plicht doen in de oppositieperiode 67-69. Ik zie 69-73, waar er dus toch ook wel een aantal zaken zijn gebeurd. Na 73 weer in de oppositie. De strijd met betrekking tot de voorwaarden en het tijdstip van de staatkundige onafhankelijkheid is er één geweest waar wij toch een bijzondere bijdrage hebben geleverd. Maar in termen van hoogtepunten moet ik zeggen dat mijn bijdrage tijdens de militaire dictatuur, die zijn bij me, die hebben de meeste indruk op mij gemaakt. Het feit alleen dat ik van december, december 80, januari 81, in die periode begonnen de informele gesprekken met de leiders van het militair gezag voor herstel van de democratie en de rechtsstaat. En die datum 26 februari 1981, dat was een heel markant punt. Andere momenten waren 23 november 1985, toen het politiek akkoord werd getekend. Het politiek akkoord dat op 25 november 1985 op het onafhankelijkheidsplein werd voorgelezen door de heer Riek Aron, nu voorzitter van de Rekenkamer van Suriname. Dat was een belangrijk moment. Daarna de bijdrage tot het akkoord van Kourou. Ik zie nog dat de heer Rogers en ik de hele nacht hadden gewerkt aan de tekst. Het was een delegatie onder leiding van de heer Venetiaan. De heer Lashman was erbij, die de gesprekken voerde met de heer Brunswijk om een einde te brengen aan de binnenlandse oorlog die inmiddels het land teisterde. Belangrijk moment was 2 augustus 1987, toen ik op een massameting gehouden door het front, dus de achterban van de NPS, de VHP, de KTPI, de proclamatie mocht voorlezen, het manifest. Dat een hoogtepunt voor dat is een hoogtepunt, 2 augustus 1987. Ik denk, heer Van Eyck, dat er momenten zijn, en een van de belangrijke momenten, laat mij heel eerlijk zeggen, is dat toen ik gekozen werd tot voorzitter van de Nationale Assemblée. Het is niet aan ieder gegeven. En dat het bij acclamatie kon gebeuren en ik het vertrouwen had van de hele oppositie, daar had ik niet op gerekend. Ook de verkiezing tot voorzitter van de VHP bij enkele kandidaatstelling, daar had ik niet op gerekend. Ik had gedacht dus dat er toch wat problemen zouden voordoen. Had het ook toen? Het was de grote Lashman die de partij leidde. En dat ik bij enkele kandidaatstelling en bij acclamatie, dat is een moment. En dat ik gekozen, aangewezen ben als co-president van de ACP-EU, dat betekent een assemblee. Kroning op uw werk eigenlijk. Een assemblee van toen 77 landen, 48 van Afrika, 15 van de Caribische regio, 14 van de Pacific, plus nog 15 landen van de Europese Unie. En dat gezelschap wordt aangewezen als co-president, dat is niet niks. Internationaal, nee, zeker. En mijn hoogste bekroning in deze serie acht ik 24 juni, laatstleden. Ja.
toen ik als co-president de vergadering van presidenten en regeringsleiders in Mozambique mocht toespreken. Oh, geweldig. Ja. Terwijl ik geen staatshoofd ben, geen regeringsleider ben. Een gezelschap van presidenten en regeringsleiders. Waar ik ze adviezen heb gegeven en een aantal zaken heb uitgestippeld, vooral voor de ACP-landen. En nee, dat is voor mij een bekroning geweest. En één dieptepunt misschien in uw loopbaan, misschien niet zo fraai, ja. Dat is 1996, dat verraad. Dat is iets dat mij het meest heeft gekwetst en heeft getroffen. Waar we liever niet meer over praten. Dat praat ik liever niet over. Dank, begrijpelijk.